Onze buurt heeft ook dit jaar 6 finalisten. Het beste wijkproject wint de hoofdprijs van €50.000. De genomineerde buurten stellen zich voor op L1. Noem maar op. Het geldt ook voor de vrijwilligers, voor de chauffeurs of de klusjesdienst of noem maar op. Ja. Daarom is het inderdaad de eerste tijd best wel belangrijk dat je regelmatig bij elkaar komt om even die dingen te bespreken, denk ik. Het Wansems invoerpunt, en dat is eigenlijk dus ontstaan doordat op een gegeven moment de aanpassingen in de nieuwe WMO, dat mensen op een gegeven moment buiten de boot vallen. De mensen moeten steeds meer zelfstandig inderdaad opereren. We willen dat de mensen zelfstandig thuis blijven wonen, maar daar ontstaan dus problemen door en dat willen wij als Wansems informatiepunt willen wij dat opvangen door middel van dit project. Die dochter die had graag dat er eens een keertje iemand langskwam om eens te kijken van, ja, ook vanwege dat vallen, valpreventie natuurlijk, en ja, het wonen op zich. Ja. Of daar iets... Ik kan een afspraak maken met de mevrouw zelf en misschien is het dan wijs dat de dochter erbij is, zal ze denk ik ook graag willen. Hallo, met Wansems Infopunt, met Bertie. Goedemorgen. Dus dit team die is dus bezig om dat dus op die manier dus op te zetten met centralisten. En die centralisten die krijgen dus vragen vanuit de bevolking. En die zetten dat dus door naar onze vrijwilligers. De vrijwilligers voor de klussendienst, de vrijwilligers voor het vervoer en de vrijwillige adviseurs. Dus voor jongeren en voor ouderen. Ik zal even kijken, de vrijwilliger van vandaag voor de chauffeurs is Schraar. Ja? Als jij mij even het telefoonnummer geeft. Ja, en dan neemt Schraar contact met op. Wansems informatiepunt wordt gedragen door de bevolking zelf, omdat alles door dorpsbewoners wordt uitgevoerd op een vrijwillige basis. Nou Lien, dan gaan we even naar de dokter. Wat lief? We gaan even naar de dokter. Oh ja. Ja, heb ik een afspraak? Ja. Om 11 uur. 11 uur. Dus we zijn lekker op tijd, hè? Ja, dat halen we. Dat halen we. Dan wacht ik daar en dan neem ik over met terug naar huis toe. Goed zo. Ja? Heel fijn. Het Wansems informatiepunt heeft onze buurt nodig om uiteindelijk het hele project te kunnen financieren, om een begin te maken, maar ook om op een langere termijn dat project stand te kunnen houden. Dag Wim. Ja, Sjaak. Goedendag. Goed kerel. Hoe is ie? Goed. Ja? Ja, lekker werken hè. Ja, ze hadden je mee gebeld van het infopunt voor Grafsmeijer, ja. Ja. Telefoons die nodig zijn voor de centralist, de laptop, het opzetten van de website, de aanschaf van een auto. Om dat uiteindelijk op langere termijn te kunnen doen, vragen wij hulp van onze buurt.